Goedemorgen, dames en heren. Heel hartelijk welkom op het Hippiecentrum hier in Exlo op deze zaterdag 13 november. Het is een spannende dag vandaag voor de fokkers en eigenaren van 6 Friese hengsten die vandaag de uitslag zullen horen van hun centraal en verkort onderzoek. Maar voordat we zover zijn, rond het middaguur, zullen 5 jonge hengsten eerst nog hun men- en tuigexamen gaan afleggen. En deze morgen staat ook in het teken van de aftrap van de Horses to Fly KFPS sportcompetitie tuigen. U krijgt vandaag 3 prachtige rubrieken met Friese tuigpaarden te zien, vanzelfsprekend met begeleiding van speaker Henk Dijkstra. We beginnen vanmorgen binnen en gaan straks met de camera naar buiten. Dat betekent een korte pauze om de camera even te verzetten en dat geeft u de tijd om een bakje koffie in te schenken. Good morning, ladies and gentlemen, on this exciting day at the Hippiecentrum Exlo. Today is the final exam day for the young Frisian stallions after their 70 days test. Today is also the day that the KFPS, the Royal Frisian Studbook, will announce which stallions will become studbook stallions and receive their stud license. You can imagine that the breeders and owners are quite nervous about the outcome today, so it's great that you join us in this spectacle. It's also great that we have the start of the sport competition show driving today with 3 different categories. With this live stream, you will see a fine mix of breeding and sport. We start with the first category, show driving for mares, stallions and geldings. Our own Henk Dijkstra will be your host. After that, Martin van Starking will give a presentation with guest rider Martin Luiten. Dus we starten vanmorgen eerst met de sportcompetitie tuigen en daarna de presentatie van verkort onderzoekshengst Martin van Starking. En ik geef het woord heel graag aan Henk Dijkstra die u door die prachtige rubriek met tuigpaarden gaat helpen. Goedemorgen allemaal. Welkom ook vanuit de piste hier waar wij klaarstaan om de eerste rubriek aan u te presenteren. Ik stel u alvast de jury voor. Mevrouw Esther Reen, de voorzitter vandaag. Zij wordt bijgestaan door Ilse Niesing. En het gezelschap wordt compleet door de aanwezigheid van Harco Naber. Zij gaan de paarden beoordelen in het kader van de Horses to Fly sportcompetitie onder auspiciën uiteraard van het KFPS. Eerste deelnemer met 1,91 aan de wagen. Albertje van de Munnikslingen van vader Vonger 478. Eigenaar rijder Hendrik Eppinga uit Oude Mirdum. Als tweede 271 met aan de leidsels Henk Hammers. U kent hem natuurlijk allemaal. Hij presenteert Wende van de Zunne van de hengst Alwin 469. En die is in eigendom van Rosanna Palermo uit USA. 543 Annabel G. van de Sprong van de hengst Tjalle 454. Van Anita van Kempen uit Rijkenvoort en hij wordt gereden door Marcel van Bruggen. Dan met 26 aan de wagen GPD Wart van de hengst Torben 466. Van Stal van de Vierhoeken uit Sibrandaburen met aan de leidsels Jelmer Ketelaar. En last but not least GPD Aaron met 184 aan de wagen. Stel ik u voor aan Augustinus Hoekstra. Deze Aaron is van Jouwe 485, eveneens van Stal de Vierhoeken uit Sibrandaburen. En hier hebben wij en begroeten we Augustinus Hoekstra. Dan kan de jury, in dit geval de heer Naber, is al begonnen met de inspectie van deze aanspanningen.
De paarden zijn allemaal 4, 5 of 6 jaar. Dat is de leeftijd waarop binnen die KFPS sportcompetitie deelgenomen kan en mag worden. Heer Naber wijst nog even op een kleine onvolkomenheid bij een van de deelnemers. Dat wordt door Age Okkema eventjes keurig in orde gemaakt. En dan is hij ondertussen al aanbeland bij 184 voor de inspectie. En dan kijk ik even naar mijn ringmeester, die hier vandaag als zodanig ook debuteert in dit gezelschap. Ito Werkman, hij geeft het sein zo dadelijk tot afrijden. En dan gaat de wedstrijd officieel beginnen. We gaan eens kijken wat voor kwaliteit of wij vandaag hier in de baan kunnen bewonderen. Altijd weer spannend, zo'n eerste wedstrijd. Straks in Sonnega de tweede wedstrijd en uiteraard traditioneel de finale bij de hengstenkeuring in Leeuwarden. En de beide dames, Reen en Niesing, zijn de jury. En de heer Naber fungeert hier als arbiter bij deze eerste rubriek. En dan zullen we straks na de tweede ronde op aanwijzing van onze ringmeester Ito Werkman van hand gaan veranderen. Let u op. We willen natuurlijk een mooie gelijkmatige verrichting zien. Ja, er zijn natuurlijk jonge paarden die er wel eens even een foutje maken, maar dat mag natuurlijk ook. Zo, dan zijn ze intussen allemaal van de hand veranderd en gaan we eens kijken in het tweede deel van de wedstrijd of die paarden het ritme beter vast te houden en tot een hele aansprekende verrichting kunnen komen. In elk geval aan de kwaliteit van de rijders zal het niet liggen, allemaal geroutineerd. Opstellen mag 26, dan 271, 184, 543 en tenslotte 91. Ik herhaal 26, 271, 184, 543 en 91. Dat is de voorlopige plaatsing. Wat dat betreft is de jury heel vlot tot een plaatsing gekomen. In elk geval ook rekening houden met dat die paarden veelal nog jong zijn en ook weer niet overvraagd mogen worden. En dan gaan ze nu zo dadelijk als ook zo kunnen ze eventjes op adem komen hier in deze schitterende hal. Mooie ruime piste waar die paarden optimaal hun kwaliteiten kunnen tonen aan de jury. En uit de snelle binnenkomst kunt u afleiden dat de wedstrijd natuurlijk nog niet gelopen is. En dat de jury toch nog een paar paarden terug wil zien voor de finale. Om daarmee te bepalen wie de eerste wedstrijd hier vanmorgen in Exlo
in de sportcompetitie 2021-2022 uiteindelijk op zijn naam gaat brengen hier in Exlo. Ik mag uitnodigen de eerste 2 geplaatsten, in dit geval Jelmer Ketelaar en Henk Hammers. De jeugd tegenover de routine zou je kunnen zeggen, met alle respect uiteraard. Henk, zeer gerenommeerd rijder, al jarenlang op de nationale concoursen. En voor Jelmer Ketelaar is het eigenlijk een beetje zijn debuut. En hij heeft veel support langs de kant met GPD Wart en die geroutineerde Wende van de Zunne, die ooit al een keer de competitie won bij de Merries. Dus die kent het klappen van de zweep in dit verband. Uitstekend. Gaan we eens kijken of Jelmer Ketelaar zijn koppositie weet te consolideren. En het wordt spannend en u mag ze best aanmoedigen, dames en heren. Wordt het GPD Wart of wordt het toch die Dekselse Wende van de Zunne? Ja, de jury kijkt ze nog eens een keer op de andere hand. En ziet zo dadelijk in de absolute finale, zullen zij zo dadelijk de uitslag gaan brengen. Paarden met veel actie. En het verschil is uitermate klein tussen deze 2 matadoren hier in deze KFPS sportcompetitie vandaag hier in Exlo. Nou, dat is toch wel een schitterend begin van deze eerste wedstrijd. Want de winst die gaat naar de debutant Jelmer Ketelaar. En dat betekent dat het tweede geld in dit geval voor Henk Hammers is geworden. Het brons voor Augustinus Hoekstra, dan Marcel van Bruggen en tenslotte Hendrik Eppinga. Een prachtige overkamping met een hele, ja, toch wel verrassende en ook verdiende winnaar, Jelmer Ketelaar. En dan gaan we natuurlijk, voordat wij de prijzen gaan uitreiken, eventjes naar de jury. En dan horen we bij monden van Esther Reen wat de aanleiding is geweest om GPD Wart in dit geval de winst toe te kennen. Esther Reen. Goedemorgen allemaal. Fijn dat we er allemaal nog kunnen zijn om deze mooie tuigrubrieken mee te maken van de Horses to Fly tuigcompetitie. Wij hebben gemeend nummer 26 op kop te zetten. Was wel een beetje vlug in de beweging, dus de volgende keer proberen we hem iets meer in balans te krijgen en iets meer terug te rijden, maar wel vrij constant in zijn beweging. Nummer 2 en nummer 1 waren erg aan elkaar gewaagd. Alleen 2,71 had af en toe wat moeite met de takt, vandaar de tweede plek. Voor de rest hartstikke mooie rubriek en fijn dat we dit even hebben kunnen jureren. En ondertussen is namens de KFPS Sportcompetitie Udo de Haan, die straks hengsten voor ons gaat presenteren, drukdoende om de prijzen uit te reiken. En dan kan ik toch nog eventjes een korte reactie bij Jelmer Ketelaar vragen. Ja, en dan gaat zo'n finale van start en dan moet je het opnemen tegen de man hier naast je die al heel gelauwerd is in deze sport. En dan slaag je daarin. Dat moet er wel een geweldig gevoel geven. Ja, dus kicken. Maar ik heb een heel best paard. Ik heb super eigenaren waar ik de kansen voor krijg. De beste trainer, dus dan moet het ook kunnen. Dat zijn een aantal componenten die je even noemt, die zijn zeker van invloed. Wat ik zie Agen natuurlijk ook al, nou, die staat glimlachend voor deze winnaar. En inderdaad, gefeliciteerd nogmaals. En ik zou zeggen, ja, er komen nog 2 wedstrijden, dus wie weet. Ja, we gaan ervoor. Succes. Nou Henk, ja, de toon is een beetje gezet. Ja, ik denk Henk heeft goede papieren en dan moet je toch in de finale het hoofd buigen. Maar je lacht nog, dus ik denk dat je denkt, ja, maar ho even, het is nog niet gedaan. Nou, dat weet ik niet. Het is natuurlijk mooi dat zo'n jonge jongen voor het eerst meedoet en dat hij wint. Dat is natuurlijk mooi. We moeten onze sport behouden, dus dezelfde hoeven niet altijd te winnen. Als ze beter zijn, dan moet hij winnen.
En het blijft mooi in onze sport. Nou, jouw begin van deze sportcompetitie 2021 is prima, dus wie weet wat er nog gaat gebeuren. In elk geval heel veel succes. Dank u wel. Goed, we zijn klaar. Mijn ringmeester ligt de hoed en dan gaan we nog een keer genieten van de ereronde van deze prachtige winnaar GPD Wart met aan de leidsels een glunderende Jelmer Ketelaar. En natuurlijk uw applaus. Wat een beweging! Voor GPD Bart en Jelmer Ketelaar. Henk Hammers met Wende van de Zunne. Augustinus Hoekstra met GPD Aaron. Marcel van Bruggen. Annabel van de Sprong. En Hendrik Eppinga met Albertje van de Munnekelingen. Een fantastisch begin. Dank voor uw aandacht en enthousiasme. Ik schakel met alle genoegen terug naar mijn collega Alice Boy. And she will take you to the next program. And she is one of a kind, I can tell you, that's for sure. Dankjewel Henk voor je prachtige opwarming. Zo kunnen we de dag lekker goed beginnen hier in Exlo. En u krijgt in de loop van de ochtend nog 2 prachtige tuigrubrieken te zien met jongrijders en ook nog het tweespan. Dus geheid nog mooie sport vanmorgen. We maken de baan vrij voor de presentatie van de hengst die wij in het verkort onderzoek hebben gehad. Maarten van Starking. Weken geleden begonnen hier in Exlo, of begonnen via het verkort onderzoek binnengekomen. En dan weet u ongetwijfeld dat die hengsten slechts 2 weken een test doorlopen. Met name op gedrag en bewerkbaarheid. Hij zal gepresenteerd worden door onze gastruiter, Marten Luiten. Dus het is zo dadelijk Marten en Marten die hier samen in de ring komen. Nog even op Marten, maar dat geeft ons ook de gelegenheid om u de herkeuringscommissie bij de hengsten voor te stellen. Die komen nu binnenlopen. Dat zijn Bart Baks, Jan Hellings en Sabine Zwaga. En Sabine, ik ga maar even, ja, wij mogen jou feliciteren vandaag. Want je bent, ik heb begrepen, 35 geworden. Toch, ongeveer? Dus we gaan even heel kort voor Sabine zingen, dames en heren. Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hiep de piep, hiep de piep, hiep de piep. Ah, super. Sabine, lieve meid, we wensen je heel veel gelukkige, gezonde jaren toe. En dat je nog maar heel lang mag genieten van verjaardagen na verjaardagen na verjaardagen. Dankjewel. En nou weer aan het werk, hè, zegt ze. Ja. Nou, wij wachten nog even op Marten. We zien hem inmiddels al wel in de voorrijbaan losrijden. Marten en Marten, dus
Als je klaar bent, Marten, wij hebben de arena vrij, de ring. Dus kom gerust naar binnen. As you heard, ladies and gentlemen, we are waiting for our Martin van Starking. He has done a short test, but before he will enter the arena, we wished Sabine Zwager a happy birthday. It's her birthday today, and there are a lot of people visiting her and having a drink afterwards on her health. As you can see, Martin is in the ring with his rider Martin Luiten, so it's Martin and Martin. Martin is a 9-year-old stallion who has done a short test of 2 weeks. Stallions with a minimum age of 7 and with exceptional results in any of the sport disciplines have the option to qualify for stud approval through a short test. Martin is sired by Dries 421 out of a Abe 346 star mare. U ziet in de ring Martin van Starking. En Martin heeft het verkorte onderzoek hier gedaan in Exlo. Martin is ster, sportelite en dubbel A. Hij is een zoon van Dries 421 uit een stermerrie van Abe 346, gevolgd door een stermerrie van Nikle 309, een ster preferente teken en een ster Kobusmerrie. En dan volgde nog een modelmerrie van Ritske 202. Martin is inmiddels 9 jaar uit. Hij komt uit stam 94 en heeft een verwantschap van 17,2%. Hij is inmiddels geclasseerd in de lichte toer, waar hij met Hermina Holwerda prachtige percentages rijdt. In het ZZ-mennen en ook in de tuigen is Martin heel actief. De microfoon aan Bart Baks van de herkeuringscommissie van de hengsten voor een toelichting verder bij Martin. Goedemorgen, dames en heren. Aan mij de eer om heel even een klein beetje uit te leggen en een stukje begeleiding te geven aan deze combinatie. We hebben Martin net al een stukje rond zien draven. Wat voor dressuur aanspreekt in dit paard is dat hij 3 hele correcte en fijne basisgangen heeft. Een paard dat heel werkwillig is in zijn verrichtingen. Ook met een gastruiter in principe erop op dit moment. We willen heel even een klein beetje wat oefeningen meenemen. Waarin Marten ook in de proef wordt gepresenteerd normaal gesproken. Marten neemt nu even wat zijwaargangen mee. Begint een beetje met schouder binnenwaarts en wat appiëmenten. Het positieve van dit paard is dat hij altijd in de correctezelfde gang qua houding, ritme en regelmaat en tact door blijft lopen. Daarbij een goede lengtebuiging heeft. Daar ook makkelijk in schakelen kan. Doe maar een keer op korte zijde een paar pasjes ietsje opvangen, Marten. Heel klein beetje langzamer. Ja, nog, ja, goed zo. En dan de hand weer ietsje ontspannen. Keurig, heel goed. Dat je hem een keer op kunt vangen. Dat achterbeen mooi door blijft treden. Een paard met heel veel go, die altijd vooruit denkt. Ik denk dat dat zeker in de dressuursport, naarmate dat we hoger komen, een heel belangrijk punt is. We hebben de hengst ook een keer tijdens een training gezien een week geleden. Daar viel ook de werkwilligheid van de hengst op. De hengst die eigenlijk altijd blijft gaan, die makkelijk terugkomt. Dit is heel goed, Marten. Doe je dadelijk volgende lange zijde een keer een paar passen verruimen. Een paard die ook altijd fijn in de aanleuning is, die makkelijk met de neus aan de loodlijn wil blijven lopen. Daarbij in een goed evenwicht loopt. Daarbij niet zeg maar te veel op de voorhand wil gaan lopen. Achterbeen mooi aan blijft vullen. Dit is goed. Leg maar iets uit in de hand als dat kan. Goed zo. En weer rustig terug. Ja, dit is goed. Een keertje aangalopperen dadelijk, Mart, als je wil.
Ook in de galop heeft dit paard veel kracht. Galoppeert mooi naar boven toe. Kan ook makkelijk verruimen. Dadelijk een keer de appiëmenten meenemen. Net zoals hij in de draf deed, ook hetzelfde in de galop een keer. Ja, ook hier in de galop valt weer op de voorwaartse drang, de go. Een klein beetje tegenhouden met het linkerbeen. Ja, goed. Maar wat ook opvalt is dat je in zo'n oefening een keer in kunt zetten. En een keer tegen kunt houden met het binnenbeen. De oefening even weer uit kan rijden. Dat dat paard trainbaar is. Daarin ook heel makkelijk gehoorzaam blijft aan het been en aan de hulpen. Mag je zo de volte dadelijk een heel klein beetje verkleinen, Marten. Rustig de tijd nemen om op te bouwen. Ook in de training is het belangrijk dat het paard achteronder blijft komen. Dat hij blijft galopperen. En dat je de volte, naarmate dat hij in balans en in evenwicht blijft, ook steeds meer die cirkel kan verkleinen. Probeer de galop nog maar iets meer te sluiten, Marten, dadelijk als dat kan. Goed zo. Lengtebuiging is ook goed hier. Dus vang hem heel rustig op. En als je kleiner kan galopperen en meer verzamelde kan galopperen, dan kun je eventueel wat kleiner draaien. Dit is goed. Dit is goed. Binnenhand ietsje ontspannen. Ja, goed zo. Dan de buitenteugel weer opvangen. En dan kijk maar of je een heel klein beetje kleiner kunt draaien dadelijk. De voorhand. Juist, goed zo. Dit stukje. Goed, goed, goed. En weer eruit. Zo ja. En dan hier een klein beetje de hals laten vallen hier als dat lukt. Ja, goed zo. Iets meer de neus nog eruit. Ja, hij is een beetje ja, dat is goed. Hij is een fanatiek en hij is ook mooi voorwaarts. Dadelijk zo de volte maken en dan de galop een klein beetje doorsluiten. En dan ga je een keer een overgang maken naar de stap zo, Marten. Dus heel rustig voorbereiden. Goed zo. Daar ja. Mooi klein maken de galop. Goed. Ja, dit is goed. En dan iets de hals uitleggen. Ja. Dit is prima. Ja, dat hij ook na zo'n inspanning in de galop de hand een klein beetje wil gaan zoeken. Voorwaarts de lengte in de hals wil meenemen. Dat hij daar ook meer lossigheid krijgt. Dit is goed. De hals mooi wil laten vallen. Heel goed daarin achter de hand aan kan stappen. Dat hij door het lichaam stapt. Dat hij dan ook de ruimte neemt. De overstak pakt met het achterbeen over de afdruk van het voorbeen heen. Dit is goed. En dan sluit je van hieruit weer een heel klein beetje op. En dan galoppeer je daar een keer aan in de rechtergalop. Zo ja, maak hem maar een beetje kleiner nog in de draf, in de stap. Ja. En hier ook weer meteen, als hij dan aangaloppeert, is hij voorwaarts en dan pakt hij aan. Goed. En weer rustig opvangen. Ja. De eventuele volte maken daar. Even ietsje meer bij elkaar houden daar. Ja, dit is goed. Dan kun je daar vanuit de hoek een keer een stukje appiëment meenemen. En ook daar weer een keer inzetten, een keer ietsje tegenhouden met je binnenbeen. En dan van daaruit weer een stukje verder rijden. Goed, ietsje opvangen, linkerteugel. Ja, dat stukje. Ja, dan met rechterbeen iets meer tegenhouden, komt hij net even ietsje mooier in de lengtebuiging daar. Zo, maak je aan deze kant dadelijk ook weer een keer de volte op de rechterhand. En van daaruit ga je dan die cirkel weer een klein beetje kleiner maken. Even de tijd nemen. En je voelt dat hij daarin bij elkaar blijft. Dit is goed. En je eerst voelt dat je de galop ietsje kleiner kunt maken. Dat hij wil verzamelen. Ja. En daarin rustig opvangen. Juist. Juist. En als hij bij jou blijft en op het achterbeen komt, kan je meer draaien. Dit is goed. Juist. Goed. Heel even weer een paar pasjes eruit en dan weer een keer wat kleiner maken. Dat je dat stukje aanspannen en ontspannen een klein beetje kunt afwisselen en daarin kunt variëren. Zo ja. Dit is goed. Juist. Precies. Maak hem maar kleiner als het lukt. Goed zo. Daar ja. Een hele mooie lengtebuiging hier. Zo ja. Dan zie je ook dat hij de sprong blijft houden daar. Goed. Daar ik zo'n keer overgang meenemen naar de draf zo, Marten. Goed. Juist. Weer meteen zo voorwaarts naar de hand toe blijven rijden. Ga je van hieruit dadelijk de draf een klein beetje meer opsluiten.
Dan ga je kijken dat die even ietsje geslotener wil komen. Zo, rustig daar ook weer de tijd voor nemen. Zo ja, en dan stuk, juist, dit is goed. Mooi, nog een beetje kleiner maken. Ja, prima, dit is goed. Blijft de neus er ook mooi voor, prima. Daar ja, heel goed. En weer een pasje eruit. Doe je volgende lange zijde zo nog een keer. Hier ook weer een heel klein beetje opvangen op de korte zijde. En dan stap voor stap kijken hoe ver je daarin terug kunt, dat je hem bij elkaar kunt houden. Zo ja, heel rustig terug. Goed, nog kleiner. Ja, daar ja. Goed gevoeld. Dan weer een klein beetje actief maken hier. Prima, prima. Dat stukje, dat stukje. En weer eruit. Heel goed, dat is voldoende. Een keer overgang maken naar de stap dadelijk. Hou je hem in de stap zo'n klein beetje in de hand gesteld. Dan ga je kijken of je die stap al een heel klein beetje kunt verzamelen dadelijk uit de hoek. Dat je die stap wat kleiner en wat actiever en wat vlugger kunt maken. Met dezelfde hoofd-halshouding daar. Heel rustig aan 2 teugels ietsje meer terug. Goed zo. Rustig aftasten. Daar ja. Nog een beetje kleiner. Ja, dit is goed. Dit is goed. Juist. En nou ga je kijken als je die stap zo mooi klein hebt, of dat je hem een klein beetje kunt activeren en een klein beetje vlugger kunt maken. Ja, goed zo. Precies. Dat stukje. En weer een beetje kleiner. Ja, braaf. Dat. Heel goed. Heel goed. En eruit. Keurig gereden. Dat is goed. Zo ja. Doe je daar zo een heel klein beetje een stukje licht rijden zo, Marten. Kijken of je de hals een heel klein beetje kunt laten vallen. Maar wat ook opvalt bij dit paard, dat je dat allemaal eigenlijk heel gemakkelijk doet op een trenchje. Dat denk ik dat zeker voor dressuur ook belangrijk is. Dat hij makkelijk en ontspannen naar de hand toe wil lopen. Dat hij werkbaar is en eigenlijk heel goed geconcentreerd is op zijn ruiter. Zo ja, kijk maar of hij nog een klein beetje weer... Dit is goed, keurig. En als hij nog ietsje lager wil komen, dan mag hij daar, Marten. Zo ja, precies. Ja, dat je ook dat stukje aanspanning, ook weer het stukje ontspanning kunt vinden. Dat hij de hand weer mooi kan gaan volgen. Prima. Heel goed. Dan mag je hem daar zo nog 1 keer in de hand stellen. En dan mag je zo daar weer een keer een stukje verruimen aan de lange zijde. Voelen dat je daar rustig aan een beetje opbouwt. En zo stapsgewijs eventueel van een midden naar een uitstrekte draf kunnen rijden. Dit is goed. En dan op de korte zijde een klein beetje opvangen. Ja, dat hij na de hals trekken, dat je hem heel even een klein beetje opsluit. Dat het achterbeen weer onder kan komen. Dat hij weer zo voorwaarts blijft lopen. Dit is goed. Keurig. En dan heel rustig wegrijden. Zo, heel rustig wegrijden. Zo ja, weer een beetje opvangen. Juist, en dadelijk nog een keer. Goed zo. Ja, daar ja. Dit is mooi. Keurig. En dan ook weer hierin weer rustig opbouwen. Naar de hand toe. Prima. Juist. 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 Dit is beter. Goed zo. Zo, ja. Mag je rustig de overgang maken naar de stap. En dan wil ik je heel vriendelijk bedanken om deze hengst zo netjes aan het publiek voorgesteld te hebben. Dank je wel. Dankjewel Bart voor je begeleiding en je coaching. En zo konden we mooi bekijken wat deze Marten allemaal kan. En Marten, jij ook bedankt voor het voorrijden van je naamgenoot voor je presentatie. We laten natuurlijk iedereen nog wel even in spanning, want aan het eind van de ochtend, zo rond het middaguur, zal de hengstenkeuringsjury bekendmaken hoe het verder gaat met deze verkorte onderzoekhengst. Maar dank in ieder geval, het was mooi om te zien. Wij gaan de camera even afkoppelen en meenemen naar buiten, dames en heren. Want de 5 nog overgebleven hengsten in het Centraal Onderzoek gaan hun men- en tuigexamen nog afleggen. En daarvoor naar buiten. Dat betekent voor de mensen aan de livestream dat we heel even op pauze gaan. U kunt even een kop koffie halen. En als wij weer ingeplucht zijn, dan verschijnt het beeld vanzelf weer.
Ladies and gentlemen, we're going outside for the 5 young stallions for the central examination for driving and show driving exam. So we'll have a short break. You can have a cup of coffee and we'll be back with you in a couple of minutes. Thank you very much and hope to see you soon.
Ja, ik heb begrepen dat we weer live zijn op de stream. En jullie kunnen me ook luid en duidelijk verstaan, hoor ik wel. Hartstikke goed. Prachtig. Mooi dat u allemaal in zo'n grote getalen bent gekomen. We dachten al, vandaag kan het nog, dus hoppakee naar Exlo om die jonge hengsten te bekijken. Kom maar binnen, Udo. Wat ik u even graag wil uitleggen is dat we een gecombineerde men-tuig-examen hebben. In het kader van het onderzoek lactaatmeting, hartslagmeting is er eigenlijk uitgekomen dat een dubbele proef, zowel mennen als tuigen, toch nog wel pittig was voor deze jonge mannen. Dus vandaar dat het ontstaan is om een combinatie te maken tussen mennen en tuigen. Dat betekent dat u het eerste gedeelte van de presentatie mennen zult zien. Dan komt er een stukje stap en daarna komt het tuigexamen. En we hebben hier nummer 14. Dat is Hinne B. Hinne is een hettezoon, hette 481, uit een ster-dubbel A-merrie van Alwin 469. De fokker van Hinne is Willem Bunt uit Holte. Hinne is 3 jaar en hij heeft een stokmaat van 1,65 meter. Zijn verwantschap is 18,6%. In het zadelexamen, ongeveer een maandje geleden, haalde hij 83 punten met een 8,5 voor stap en een 8 voor galop. And ladies and gentlemen abroad, for the live stream, here we have our first stallion. It's Hinne B. He's a son of Hette, 481 out of Alwin. Star mare double A. Hinne will do a combination between driving and a show driving exam. That's new this year, and the first part of his examination will be driving. Then he's going in a walk, and after that they do an exam for the show driving. Hinne is a 3-year-old stallion. His height at withers is 1.65, his kinship 18.6%. In the saddle exam about a month ago, he got 83 points with an 8.5 for his walk and an 8 for canter.
Ja, de jury heeft het mengedeelte bekeken. En u snapt het natuurlijk ook wel, dames en heren. Het is niet de eerste keer dat ze de hengsten zien, dus ze hebben er al wel echt wel een beeld van. En nou zal Udo het examen voor het tuiggedeelte doen. Ja, een applausje. Udo zegt dat kan niet aan. Helemaal goed. Dankjewel Udo voor de presentatie van Hinnebee. En terwijl die voor u langskomt, dames en heren, geef hem een machtig applaus. En je zal zien, dan gaat hij het nog beter doen. We maken de baan vrij voor de volgende, ook 3-jarige hengst. En dat is Gerben A.L. Ster. En Ito zal Gerben presenteren in deze gecombineerde men-tuigexamen. En de trainingsleider Koos Snabe geeft nog even een aantal aanwijzingen voor Ito. Tips. En terwijl Gerben rustig rondstapte, heb ik de gelegenheid om u even voor te stellen aan deze 3-jarige zoon van Nane 492 uit een sterpreferente Beert 411 dochter. Gerben heeft een hoogtemaat van 1,64 meter en heeft een verwantschap van 18,6%.
Een kleine maand geleden was Gerben de topscorer bij het zadelexamen met 89 punten. Hij kreeg toen een 8,5 voor draf, houding en balans en 8 voor galop, souplesse, schakelen en impuls. Ladies and gentlemen, here you see the presentation of Gerben AL, a star stallion of 3 years old, sired by Nane 492 out of a star preference mare from Beert 411. De breeder of Gerben is Ate Leijendekker uit Witmarsum. His height with us is 1.64 and his kinship is 18.6%. In his saddle exam, Gerben got the highest numbers, 89 points. That was about a month ago. He got an 8.5 for his trot and an 8 for canter.
Ja, dankjewel Ito voor het voorstellen van Gerben. En u ziet het ook wel, dat is best spannend voor zo'n jonge hengst. En dan ook mennen en tuigen in één examen combineren, dat blijft wel even zoeken. Maar keurig gedaan. En hij gaat nu nog even voor u het publiek langs. Heel voorzichtig een applausje, dat kan er vast wel bij. En dan zal Gerben nog eens even laten zien wat hij kan. Heel goed, Ito. Hadden we eerder moeten doen een applausje, hè? Keurig. Dan gaan we nog een keer. En terwijl Gerben weer de weg terug naar de stal vindt, heeft Udo en het team ISO van Twillens, AAA ster, ingespannen. Udo presenteert de ISO van Twillens, AAA ster, een zoon van Heike 482 uit een ster AA merrie van Wielster 463. Vergeleken met de vorige twee hengsten staat hier natuurlijk al wel een beetje meer paard. Maar ISO is ook inmiddels 5 jaar. Hij heeft een stokmaat van 1,70 meter en een verwantschap van 17,4%. Het zadelexamen, wat hij een maand geleden heeft afgelegd, resulteerde in 78,5 punten met een 8 voor stap en een 7,5 voor galop. Here you see ISO van Twillens,
triple A star, a son of Heike, out of a star double A mare from Wielster. ISO is already 5 years old, so a bit older than the previous two stallions you saw. His height at withers is 1.70 meters and his kinship is 17.4%. His saddle test about a month ago resulted in 78.5 points, with an 8 for walk and a 7.5 for canter.
Nou, daar komt het tuiggedeelte, mensen. En IJzo is wat gewend. Een applausje voor IJzo van Twillens. Dankjewel Udo voor de presentatie van deze 5-jarige zoon van Heike uit de Wielste Moeder. We maken de baan vrij voor de 4e hengst in deze men-tuig-examenpresentatie. En dat is nummer 23, Herre van Hielpen. Ito stapt al mooi rustig binnen met Herre van Hielpen. Herre is een 3-jarige hengst, een zoon van Nane 492
uit een Reinder 452 moeder. Hij is gevolgd door de familie De Vries uit Hinderlopen. Zijn hoogtemaat is 1,64 meter en zijn verwantschap 18,1%. Herre heeft de zadelproeven afgelegd met 77,5 punten en een 7,5 voor galop. Here you see the fourth stallion in this driving and show driving exam. It's Herre van Hielpen, a 3-year-old star stallion out of Nane 492. And this dam is a daughter of Reinder 452. Herre's height at withers is 1.64 and his kinship is 18.1%. His saddle exam about a month ago resulted in 77.5 points with a 7.5 for canter.
Ja, hij wordt al een beetje verlegen van het eerste applaus. Dankjewel Ito voor het voorstellen van deze nog maar 3-jarige hengst, dames en heren. En daar komt onze 5e kandidaat binnen. Nummer 34, Faust B. Faust is 4 jaar en een zoon van Maurits 437 uit model AAA Merrie van Heidse 425. Faust heeft een hoogtemaat van 1,70 meter en een verwantschap van 18,3%. Zijn zadelproef een kleine maand geleden ronde hij af met 86 punten, een 8,5 voor houding en balans, een 8 voor draf,
souplesse, schakelen en impuls. Ladies and gentlemen, dit is Faust B, a 4-year-old son of Maurits 437 out of a model AAA mare from Heidse 425. The height at Withers is 1.70 and the kinship of Faust is 18.3%. Faust is gefokt bij BQ, mevrouw Van Dijk uit Doornspijk.
Dankjewel Udo voor je presentatie met Faust B. Mooi om te zien, dankjewel. Je gaat nog voor een kleine ereronde, zie ik wel Udo. Prachtig gedaan. Nou, dames en heren, we hebben de 5 hengsten bekeken. En vooral ook de hengstenkeuringsjury heeft ze bekeken. Zij gaan het zweethok in, zoals we dat een beetje oneerbiedig zeggen. Waarbij de eigenaren stuk voor stuk langs gaan komen om te horen wat de uitslag is voor deze 5 hengsten. Het betekent dat wij de camera gaan afkoppelen en zo naar binnen gaan voor het laatste gedeelte binnen met het tuigen, met de sportcompetitie voor de jonge rijders en de tweespan. En natuurlijk ook straks de bekendmaking wie er het nummer achter zijn naam krijgt. Wie zal de dekbrevet halen als KFPS stamboekhengst. Dus we zien u zo dadelijk weer terug. We gaan weer even op pauze. Tijd voor een bakkie of een broodje. En binnen enkele minuten zijn we weer terug. Ladies and gentlemen, we're going for a short break inside the arena. And our judges go and talk with the owners of the horses and let them know, of course, at first what the results are of today. We see you in a few minutes back. Thank you.
Test. De jury is in aantocht en dat betekent dat wij zo dadelijk het programma gaan vervolgen met de tweede aangespannen rubriek in het kader van de KFPS Horses to Fly sportcompetitie 2021-2022. De eerste wedstrijd dus hier vandaag in Exlo. Als het mee zit hebben we zo dadelijk weer 5 combinaties in de piste. Destijds in het leven geroepen door de vereniging Het Friese Tuigpaard, in navolging van de collega's bij de heknies en bij de tuigpaarden, die ook om het rijden van jonge mensen met tuigpaarden, heknies, dan wel Friese paarden te bevorderen, werd er destijds besloten om een speciale competitie voor young riders in het leven te roepen. En die biedt gelegenheid aan jonge mensen van 16 tot 26 jaar om in de tuigsport ervaring op te doen. Dat gebeurt veelal bij de bestaande trainingsstallen. Stallen die al jarenlang deel uitmaken van het circuit van de tuigsport. En dat heeft in elk geval ervoor gezorgd dat we vanuit de jonge generatie ook weer mensen mogen begroeten die op termijn hopelijk ervoor zorgen dat onze tuigsport, toch wel heel typisch Nederlands, dat die bewaard blijft en ook voor het nageslacht gecontinueerd kan worden. Dat in het kort even over de oorsprong van de Young Riders competitie. In de zomer vaak te bewonderen op de nationale concours hippiek-evenementen die we kennen in Nederland. Maar ja, dat is de achterliggende 2 seizoenen vanwege de COVID natuurlijk ook van een beduidend minder kaliber geweest. Gelukkig hebben we dan toch in deze winterperiode een 3-tal wedstrijden vooralsnog op de kalender. Vandaag hier bijten we het spits af in Exlo. Dan hebben we verderop in het seizoen Sonnega. En tenslotte de finale als onderdeel van de Hengstenkeuring 2022. And of course, viewers from abroad, I'd like to welcome you for the second presentation of a group of show driving, driven by young people. En als eerste mag ik introduceren met 26 aan de wagen het paard Durk. Stamt af van kampioenshengst Tjalle. Eigenaar Jan Eppinga in Urenterp en die wordt gereden door Tjalling Dekker.
Met 46 Johan van de hengst Maurits 437 van de familie Rijinga te Jouren. Voorgesteld door Wilma Rijinga. Die kent u allemaal van de vlogs. Met 58 Vincent van de hengst Jasper 366 in eigendom bij Jelle van der Kooi te Sint-Nicolaasga. En hij wordt gereden door Anna Steenstra. Wij begroeten met 184 aan de wagen GPD Wart van de hengst Torben 466 in eigendom bij Stal van de Vierhoeken te Sibrandaburen met aan de leidsels Jelmer Ketelaar. Zijn tweede optreden vandaag. En tenslotte met 271 aan de wagen Wende van de Zunne, klaar ook voor de tweede koers van de hengst Alwin 469. Eigendom Rosanne Palermo in de USA. En hij wordt gereden door Mieke ter Schuren. En dan is ons deelnemersveld voor wat betreft deze rubriek Young Riders compleet. Inspectie gebeurt door Harco Naber moet ik zeggen. En de jury, evenals bij de eerste groep, bestaat uit de dames Ilse Niesting en Esther Reen. Zij zijn verantwoordelijk voor de beoordeling van deze groep jonge mensen met hart en sympathie voor de tuigsport. Ja, dat levert altijd, het is wel grappig om te constateren, gespannen gezicht op voor deze groep deelnemers die dan veelal, sommigen althans, voor de eerste keer meedoen. Ja, dat geeft toch wat spanning als je dan voor het eerst voor het publiek mag optreden. Dat zie je vaak aan de gezichten. Maar ja goed, als ze dan 1 keer zo dadelijk het commando krijgen om af te rijden op de rechterhand, dan verdwijnt die spanning en zijn ze vol enthousiasme bezig om hun paard optimaal voor te bereiden. En onze ringmeester Ido Werkman heeft het sein tot afrijden gegeven. En wij gaan genieten van deze groep Young Riders. Met Tjalling Dekker, Wilma Rijinga, Anna Steenstra, Jelmer Ketelaar en Mieke ter Schuren. En geef elkaar vooral ook de ruimte. De hal is mooi, ruim en groot. Jullie hebben optimaal de gelegenheid om de paarden zo netjes en mooi mogelijk voor de jury te presenteren. En dat enthousiasme spat er vanaf, dames en heren. En wij kunnen ons daar alles bij voorstellen. En kijk die paarden eens bewegen. Met veel statuur en front. Een mooie groep voor deze jonge mensen die op deze manier een geweldige ervaring hier in Exlo vandaag beleven. En ook aan de kant begint het enthousiasme al vorm te krijgen. En probeer die paarden toch zoveel mogelijk mooi op eigen benen te laten lopen. Onthoud goed, het is geen hard draven. We zijn hier niet in Wolvenga, maar we zijn in Exlo. Intussen van hand veranderd. En dan gaan we zo dadelijk eens kijken bij de jury of zij al een voorlopig klassement hebben. 2,71. 184
46, 58 en 26. De eerste selectie is gemaakt. Kunnen de paarden even op adem komen? En natuurlijk is de strijd nog niet gestreden. En gaan we zo dadelijk nog even genieten van een hopelijk spannende overkamping. Zo staan ze goed, zoals de jury ze voorlopig heeft geplaatst. En als dan ook de laatste is opgesteld, dan vraag ik de eerste twee, Wende van de Zunne en GPD Wart, om in die barrage, de overkamping, ons nog eens een keer optimaal te laten genieten. We gaan de beslissende fase van deze Young Rider competitie tegemoet. En ja, die Jelmer Ketelaar die won natuurlijk al in de eerste rubriek met die GPD Wart. En kan hij dat kunststukje hier gaan herhalen? Of is toch die Mieke ter Schuren in staat om die Wende van de Zunne winnend rond te sturen? We gaan het beleven, dames en heren, met elkaar. En de strijd is ongekend hevig. En de gezichten staan strak gespannen. Want nu worden de prijzen natuurlijk verdeeld. En wordt dat Mieke ter Schuren of wordt het Jelmer Ketelaar? Dat is de grote vraag in deze allesbeslissende finale. Ja, sometimes you win and sometimes you lose. Maar hier wint Mieke ter Schuren met Wende van de Zunne. En dat betekent automatisch het tweede geld voor Jelmer Ketelaar met GPD Wart. En dan moeten hier 26 en 46 even wisselen van positie, omdat zij foutief stonden opgesteld. Als Wilma Rijenga, die u natuurlijk allemaal kent van haar vlogs op de site van het stamboek en van Friso.com. Zij komt op de derde plek bij haar debuut hier in de Young Riders competitie. Een prachtige strijd. En ondertussen gaat namens het bestuur van de sportcompetitie Udo de Haan, de penningmeester, de prijzen uitreiken. En dan horen we natuurlijk graag eventjes de motieven van Esther Reen en haar mede-jurylid over de plaatsing in deze rubriek. Dankjewel Henk. Dit was een hele spannende strijd. We hebben ze een beetje langer laten lopen, want het was echt een dubbeltje op zijn kant. 184 en 271. Toch vonden we 271 net iets constanter met wat meer ruimte erin. Dus vandaar eerste plaats. Gefeliciteerd. Nou, daar heeft Mieke ter Schuren toch maar eventjes op een voortreffelijke manier haar visitekaartje afgegeven hier. En moest die Jelmer Ketelaar het onderspit delven. Maar ja, je debuut in deze competitie en dan rij je met zo'n Wende van de Zunne die de competitie bij de Merries ooit alles won. Dat is wel een hele uitdaging om daar zo'n prestatie neer te zetten. Was je zenuwachtig van tevoren of viel het een beetje mee? Nou, de zenuwen vielen wel een beetje mee, maar het was überhaupt mijn debuut met een Fries. Dus ja, dan gelijk deze Fries, dus dat is wel een hele eer.
En ja, je komt natuurlijk achter een paard te zitten wat optimaal getraind is en opgeleid is door Henk. Dus het kan eigenlijk niet beter. Nee, dat geluk heb ik. Nou, we gaan wachten hoe de competitie zich ontwikkelt. Deze eerste klap is een daalder waard wat dat betreft voor jou. En ik zou zeggen, succes verderop in de competitie. Ja, bedankt. Goed. Een passend muziekje zou ik zeggen, Luwe Koopmans, bij de ereronde van deze 5 jonge talenten in de aangespannen sport. Waar wij hier op het middenterrein in elk geval heel veel van hebben genoten. Uw applaus voor Wende van de Zunne. En ook voor GPD Bart. Voor Johan. Voor Vincent. En uiteraard voor Dirk. Ah, kijk die Friese paarden eens lopen. Een lust voor het oog. That is real show driving, ladies and gentlemen. And the winner of the Young Riders, here she comes once again. Mieke ter Schuren en Bende van de Zunne. Second, GPD Bart en Jelmer Ketelaar. Number 3, Wilma Rijenga en Johan. What an excitement. And of course, we hope from abroad that you enjoyed this show driving program. Dan gaan we weer terug naar mijn collega Alice Boy. We're very curious what she has to tell us now for the next program. Dankjewel Henk, wat een prachtige rubriek met tuigpaarden. Fantastisch weer om te zien. We hebben nog weer tijd voor een korte intermezzo. En u ziet inmiddels in de ring Jan Rijmakers, het bestuurslid van het KFPS, binnenkomen wandelen en Nienke Bakker. Wij gaan een aantal mensen eens even stevig in het zonnetje, oftewel in de bloemetjes zetten, Jan. Hè? Ik ga de mensen even oproepen. En eigenlijk weten ze het wel. Dat zijn eigenlijk alle mensen die werk hebben gehad van de jonge hengsten. De ruiters, de dames Stefanie Berens, Margot Arkema, Marit Reusien, Joyce Dekker, Astrid Bos, Han Kingma, Ito Werkman, Udo de Haan, natuurlijk ook trainingsleider Koos Naber. Volgens mij heb ik ze zo'n beetje gehad allemaal. Ja, stalmeester roept er een, zeker weten. Niet vergeten, Berber, maar die is erbij, hè? Ja, precies. Jan, ik geef jou de microfoon. Kijk, ze alles trots binnenkomen lopen. De heren van de verrichtingsjury wil ik er ook graag bij hebben. En de dierenarts mis ik ook nog volgens mij, onze veterinair. Ja, dames en heren, ik heb dit jaar namens het bestuur het hele traject een beetje mogen volgen. En ik heb iedere keer gade mogen slaan wat de mensen allemaal doen voor ons en voor het stamboek om de paarden er optimaal voor te laten staan. En ik wil dan ook graag namens het bestuur de nodige mensen bedanken. En te beginnen met het ruiterteam. Stephanie Berens, die is vandaag ook nog jarig, dus we hebben extra feest voor Stephanie. Dus we hebben straks al een keer lang zal zijn leven gezongen, dus dat was ook tevens voor jou, Stephanie. Maar dan zullen we het nou dus even niet doen. Margot Arkema, Marit Reusien en Joyce Dekker. Allemaal heel hartelijk dank. Die mensen hebben zich echt optimaal ingezet om te zorgen dat de hengsten kunnen presteren wat u vandaag en ook in het rijexamen hebt kunnen zien.
Ook het veterinaire team, met als eerste aanspreekpunt Astrid Bos. Heel hartelijk dank. En ook het tweede aanspreekpunt Han Kingma. Ik weet niet of hij vandaag hier is, volgens mij niet, of wel? Nee, we hebben volgens mij niet. Maar in ieder geval u ook heel hartelijk dank voor de bijdrage. Dan de stalmanager Berber van der Veer. De eerste keer, de eerste keer dat ze dit gedaan heeft. De eerste week is ze een beetje ingewerkt door haar voorganger Danielle Smit. En ik moet zeggen, ze is er optimaal voor gegaan. Ze bleef zelfs 's nachts hier logeren in het appartement. Dat ze zeker wist dat de paarden goed verzorgd zouden worden. En dat ze ook tussentijds een keer kon gaan kijken of er alles liep zoals het moest lopen. Ze stonden er ook iedere keer top voor. Dus wat dat betreft, heel hartelijk dank. Super. Dan het menteam, bestaande uit Udo de Haan en Ito Werkman. Nou, jullie hebben ze straks aan het werk gezien. Dat is dus ook voortreffelijk gelopen. En de hengsten stonden er ook echt heel goed voor. Ik wil nog even speciaal iets zeggen van Ito Werkman. Ik weet niet of jullie er iets van gehoord hebben. Maar Ito die stopt na dit examen, na 25 jaar het MEN mee gedaan te hebben en de ABP-testen gereden te hebben, is dit vandaag zijn laatste activiteit. En wij willen hem daardoor dus ook heel hartelijk danken. Maar wij zijn Ito gelukkig nog niet kwijt. Wij mogen gebruik blijven maken van zijn kennis. Want hij zal straks deelnemen als de ledenraad het goedkeurt, in ieder geval in de verrichtingsjury. Dus we zien hem weer terug straks. En wat hij ook blijft doen, is dat hij de mensen in de kooi, straks bij de eerste bezichtiging, zal hij dus de voortrekker zijn. En dat blijft hij voorlopig ook doen. Schijnbaar wordt hij daar niet zo moe van. Dus dat kan je nog wel gewoon even bij blijven doen. Dan niet te vergeten, trainingsleider Koos. Dit jaar toch een beetje op een andere manier Koos. We hebben best nodig kunnen overleggen dat we het aan zouden passen. Omdat we uit onderzoek toch begrepen hadden dat het op een andere manier misschien voor de paarden beter was. Ik denk dat we daar heel eind in geslaagd zijn. Maar we weten dat pas zeker als wij straks de hengsten het bloed hebben onderzocht. En kijken of dat ze nu dus echt fitter zijn. Dat er in ieder geval uit het onderzoek ook uitkomt. In ieder geval heel hartelijk dank Koos. En ja, zoals jij het hele team aanstuurt, zijn wij dik over tevreden. Bedankt. Dan hebben wij de verrichtingsjury. Herman Smit, Hergen van Hal en Nella Bijlsma. Die is er vandaag volgens mij niet. Maar in ieder geval jullie ook heel hartelijk dank voor jullie bewezen diensten en jullie expertise. Iedere keer. Het is af en toe mooi om op een zijlijn een beetje naar te luisteren wat er allemaal besproken wordt. En natuurlijk mogen wij ons eigen daar het bestuur niet mee bemoeien, dat doen we ook niet. Maar het is af en toe wel interessant om te horen wat er van de hengsten opgemerkt wordt. Ik zie nu dat de heren van de hengstenkeuringsjury daar ook nog staan. De heren en de mevrouw. Corrie en Piet, kom je nou ook even, jullie staan er toch nog. Dan kom ik maar even in de ring. Dan hoeven we dat straks ook niet meer te doen. Ook zijn wij hun natuurlijk heel veel dank verschuldigd. Omdat op het allerlaatste moment zijn ze gevraagd om voor dit jaar op te treden als hengstenkeuringsjury. Was geen simpele opgave, maar ik kan u zeggen dat zij daar ruimschoots in onze beleving in geslaagd zijn. Dus ook voor hun hebben wij een bloemetje als dank voor de inzet die ze hier gepleegd hebben. Dus Piet Bergsma, Corrie Terpstra en Rijer van der Woudenberg. En ook deze 3 personen zullen het volgende jaar weer fungeren als de hengstenkeuringscommissie. Dan zijn er 2 mensen hier nog niet aanwezig, maar die wil ik toch nu vast bedanken. En dat zijn de 2 mensen van het stamboek, of de 2 personen van het stamboek. Trenny Duin en Marijke Akkerman, die zich ontzettend ingezet hebben om hier vandaag deze collectie te hebben op een goede manier. En dat ze daar dus ook de hele administratie en alles wat erbij te maken heeft,
dat ze dat super hebben gedaan. Dus ook voor hun hebben we direct een bloemetje. Mensen, nogmaals, allemaal heel hartelijk dank en graag tot een volgend jaar. Dankjewel. Ja, dankjewel Jan. En helemaal terecht om deze mensen even lekker in de bloemetjes te zetten. Zij zorgen ervoor dat die hengsten nog beter naar huis gaan als dat ze hier waren gekomen. En we gaan zo dadelijk door met de Horses to Fly KFPS sportcompetitie tuigen. We hebben nog een prachtige rubriek met de tweespannen die er zo dadelijk aankomt. En onze ringmeester gaat eerst even keurig naar buiten om te zorgen dat de tweespannen ervoor staan. En het feit dat de hengstenkeuringsjury hier stond, betekent dat we ook witte rook hebben, mag ik hopen. We houden natuurlijk iedereen nog even heel fijn in spanning. Piet, hebben we witte rook of niet? Hebben we al witte rook bijna? Nog niet helemaal hoor. Nog even, het wordt toch nog even spannend. Niet alle eigenaren zijn bij de hengstenkeuringsjury op bezoek geweest om de uitslag te horen van een hengst. Wordt die KFPS stamboekhengst of niet? Voordat het dus zover is, hebben we nog een prachtige ronde met tuigpaarden tweespannen. Dus ik loop weer even naar onze enige echte tuigpaardenman. Henk Dijkstra, wie anders dan hem kan een prachtige toelichting geven op de tweespannen. Ik heb geen idee of ze er al zo aankomen, Henk. Ik heb geen idee of ze er zo aankomen, Henk, maar we gaan het beleven. Komt goed. Alles zal goed komen. En na de tweespannen, na de prachtige tweespannen straks, dan zullen alle hengsten weer gepresenteerd worden. En dan horen we natuurlijk uit de monden van de voorzitter van de hengstenkeuringsjury hoe de vlag erbij hangt. Wie gaat er het volgend jaar het dekseizoen in? Welke hengsten kunnen we straks nog extra toevoegen op het lijstje van, oh jee, welke moet het nu worden? Het was al niet zo makkelijk, het wordt na vandaag nog moeilijker. Maar misschien ook nog wel beter. Laten we het hopen. Dus dat komt straks. Ik denk even kijken hoe het daar gaat. Maar de tweespannen mogen wat ons betreft de baan wel inkomen voor de sportcompetitie tuigen. Die vandaag hier van start gaat. En waarbij we vanmorgen al zagen dat er bij de Ruinen, de Hengsten en de Merries een mooie kampioen was. En bij de jongrijders ook. Wij zijn er in ieder geval helemaal klaar voor. Nou, ik maak gewoon nog even gebruik van het moment om u nog over een paar zaken in te lichten. U weet, we hebben nu na een jaar deze hengstenselectieronde afgerond vandaag. Bijna een jaar bezig geweest om van 300 hengsten die in de eerste bezichtiging kwamen terug te brengen naar de hengsten die vandaag dan uiteindelijk stamboekhengst worden. En eigenlijk staan we straks ook alweer in de startblokken klaar voor de volgende ronde voor 2022. En de eerste bezichtiging zal plaatsvinden van 29 november tot en met 3 december. Dat zijn 5 volle dagen van 's morgens 8 tot 's avonds 6. En inmiddels zijn er meer dan 300 hengsten opgegeven. Dus dat komt helemaal voor elkaar. Ze zijn nog niet zo ver, Ito. Nee, hè? Nou, het moet even tijd hebben. Ene paard uit het eenspan en dan netjes bij het tweespan. Dus we hebben nog even geduld. Ze komen er vast en zeker zo dadelijk aan. Dus de eerste bezichtiging die gaat al plaatsvinden eind november, begin december. En zoals het er naar uitziet, die gaan we natuurlijk in Harig doen, zoals u ongetwijfeld allemaal weet. De vraag is natuurlijk of er publiek bij mag. En dat lijkt natuurlijk met de persconferentie van gisteravond niet zo heel goed. Dus
Maar livestream is er in ieder geval. Dus u kunt 5 dagen lang zeker weten de eerste bezichtiging van begin tot eind volgen. En wat u ook kunt volgen is hoe de hengsten het vandaag gedaan hebben. Natuurlijk met deze livestream, maar ook dit weekend met de rapportages van alle hengsten die door zijn, zodat u alle ins en outs weet. Nou, daar klinkt gejuich, dus daar is zeker mooie positieve witte rook. En de camera die staat nog keurig gericht in de ring, dus we gaan nog niet verklappen. Maar u snapte dat we hier zo af en toe wel eens eigenaren zien binnenkomen die heel hard juichen, dat we zeggen, dat is geregeld. Ladies and gentlemen, we wait for a few minutes before we continue with the sport competition, show driving. We have a couple of two-in-hand Frisian horses for this competition. And it takes just a few more minutes for them to be here in the ring. It's for me the good opportunity to let you know that with the end of the examination, central examination, we close the Stallion Judging 2021. In a few weeks we start with the first viewing for the Stallion Show 2022. So we don't have a lot of time to lay back, but we start with 300 young stallions in Harig and 29th of November until December the 3rd. It means 5 days long from 8 o'clock in the morning until 6 o'clock in the evening. All stallions will be presented, and of course you will all be seeing it with the live stream. We have 5 days live stream, so you do not have to miss anything. Ja, we zijn zover. Of niet, Henk? We gaan ervoor. Op naar de prachtige tweespannen. Ik ga de microfoon aan Henk geven. Dan kunnen we vast... kan jij ons vast opwarmen voor deze prachtige rubriek? Dankjewel, Alice. We gaan de laatste rubriek met elkaar beleven. Bijzondere rubriek speciaal voor vandaag. Hier hebben we toch 3 rijders bereid gevonden om met een tweespan naar Exlo af te reizen. Met 184 GPD Aaron en GPD Bart, respectievelijk van Jouwe en Torben, van stal de Vierhoeken in Sibranda Buren,
De kampioens-tweespan bij het Friese Tuigpaard. Rijder, trainer en eigenaar Augustinus Hoekstra. Met 26 aan de wagen. Dirk en Wiebe, respectievelijk van Tjalle en Torben. Rijder, eigenaar en trainer uit Urenterp, Jan Eppinga. En last but not least, met 58 aan de wagen, Tjitte VDK en Mark van Bokkum, Tjitte van Andries en Mark van Tjalbert. Respectievelijk in eigendom bij Jelle van der Kooi en Bouke de Boer uit Sint-Nicolaasga en Nes. En voorgesteld door Jelle van der Kooi. En op voorhand uiteraard dank en een compliment aan alle 3 deelnemers aan deze rubriek. Die het dan toch maar doen om hier vandaag aan u deze tweespan-rubriek te tonen. Wat dat betreft een groot compliment. De tweespan-rubriek op menig concours hippiek evenement natuurlijk altijd graag gezien. Indachtig de lijfspreuk van het Friese Tuigpaard. Graag gezien en veel gevraagd. De tweespannen Friesras, meestal dan in de authentieke aanspanning van de Friese sjees, met daarop gezeten de heer en de dame in authentiek Fries kostuum. Altijd hoog gewaardeerd op menig concours hippiek evenement. Mevrouw Ilse Niesten neemt de inspectie voor haar rekening en de jury, in dit geval Esther Reen en Harco Naber. Zij gaan de plaatsing bepalen van deze 3 tweespannen die hier in Exlo nu hun opwachting voor u gaan maken. Als onze ringmeester, ja, ik zie de hoed al van Ito Werkman en de wedstrijd is begonnen. Nou, aan ruimte geen gebred. Ik zou zeggen, laat ons met elkaar gaan genieten van deze tweespanrubriek. Het gaat natuurlijk om een mooi beeld in een mooi gelijkmatig tempo gereden. Hoofd- en halshouding indien mogelijk gelijk. En dan natuurlijk ook nog een vanaf de zijkant een mooi totaalbeeld met veel beweging in de voorhand, liefst met knieactie, een grijpend en een sterk en krachtig ondertredend achterbeen. Dat is heel kort samengevat waar het bij deze tweespannen over gaat. Ze gaan van hand veranderen. Denk om onze arbiter. En met Augustinus Hoekstra aan het hoofd zijn ze van hand veranderd. En gaan zijn Aaron en Bart mooi gelijkmatig in een mooie houding ook rond. En ook Jelle van der Kooi natuurlijk al zeer bedreven in deze discipline. En dat geldt natuurlijk ook voor Jan Eppinga. En de jury is nog druk aan het overleggen over de plaatsing in deze rubriek. Natuurlijk zijn ze op zoek naar het ideaalbeeld. 2 mooie gelijkopgaande Friese paarden met veel front en veel beweging. 58, 184 en 26.
58, 184 en 26. En de uitslag is definitief. En dat is toch aan de ene kant best wel verrassend te noemen. En naar de motivatie van de jury gaan we nu luisteren in de persoon van woordvoerder mevrouw Esther Reen. Dankjewel Henk. De dubbelspannen. We hadden graag wat meer combinaties in de baan willen hebben, maar het is wat het is. Wij hebben genoten van deze spannen. En nummer 58 liep er bij ons toch wel een beetje uit, omdat het zo'n mooi harmonische span is. Je ziet één paard vanaf de zijkant en dat is de bedoeling bij het spanrijden. Dus gefeliciteerd. Dat was de jury in deze kleine, edoch kwaliteitsvolle rubriek. Ja, dat brengt mij toch even bij de winnaar met de microfoon. Want ja, op zichzelf is dat denk ik heel verrassend dat je hier in Exlo, Jelle van der Kooi, het kampioensspan eventjes naar de tweede plek verwijst. Hoe heb je dat voor elkaar gekregen? Ja, dat is fantastisch. Het was de hele zomer een beetje stuivertje wisselen met Augustinus. En ja, het was hij of het was ik. En het is natuurlijk leuk om nu een keer eerste te zijn. En de rest ook gefeliciteerd, want iedereen heeft zijn best gedaan en goed gereden. Nou, het was een mooie strijd en een verrassende uitkomst wat dat betreft. Maar ja, elke wedstrijd staat natuurlijk weer op zichzelf. En vandaag is dan de winst voor Jelle van der Kooi met Tjitte en Mark van Bokum. Gefeliciteerd nogmaals. Het zilver gaat naar de kampioenen van Nederland, GPD Aron en GPD Wart. Met Augustinus Hoekstra natuurlijk ook van harte gefeliciteerd. En last but not least, Jan Eppinga, die ook de verre reis hier naar Exlo heeft ondernomen. Met Dirk en Wietse. En die wordt toch hier in deze wedstrijd verdienstelijk derde. Gefeliciteerd, alle drie. En nogmaals, heel hartelijk dank dat jullie de moeite hebben willen nemen om hier dit optreden ten beste te geven hier in deze prachtige hal. Ik zou zeggen, een heerlijk stukje muziek. We gaan nog eens even genieten van de ereronde van de toch wel verrassende winnaars. Tjitte en Mark met Jelle van der Kooi. Uw applaus. Een trotse Jelle van der Kooi. Augustinus Hoekstra. En natuurlijk ook applaus voor Jan Eppinga. En daar komen ze nog een keer. Glorieus winnaar hier vanmiddag. Tjitte, PDK, Mark van Bokum van de combinatie Van der Kooi en de Boer. Met Jelle van der Kooi. Dan Aron en Bart met Augustinus Hoekstra. En nogmaals Dirk en Wietse met Jan Eppinga. Dankjewel. Jury bedankt, de dames Niesten, Reen en de heer Naben. Dank u wel. Ito Bergman bedankt. En u publiek bedankt voor uw enthousiasme. Graag tot de volgende wedstrijd van de sportcompetitie in Sonnega. En dan geef ik met alle genoegen het woord weer aan mijn collega Alice Boy. Dankjewel Henk en dankjewel aan onze tuigers voor drie prachtige rubrieken vandaag. En een mooie start van de competitie. En de juryleden ook hartelijk bedankt. Top voor elkaar, dank jullie wel. Wij kijken even hoe het in het zweethok tussen haakjes staat. Is er nog reuring daar, Sabine? Is het allemaal goed? Dus er is witte rook? Kijk, dan kunnen we ook... nog eentje moet nog. Oh, dan moeten we nog even wachten.
Want ja, u begrijpt natuurlijk wel dat eerst alle eigenaren keurig ingelicht worden over de status van hun hengst. Voordat wij hier in de ring onze voorzitter vragen van de hengstenkeuringsjury. Oh, we krijgen zelfs lampjes. Helemaal dik voor elkaar. Ja, disco. Ja, Henk, ik heb nog geen status quo gehoord, anders gingen wij even een dansje maken vanzelf. Er is groen licht. Heel goed, Sabine. Het is goed, de laatste eigenaren zijn in het zweethok geweest. Die weten ook de uitslag van hun hengst. Ik weet het niet helemaal zeker, maar volgens mij zie ik behoorlijk blije gezichten. Dus dan wachten we even op de voorzitter van de hengstenkeuringsjury om ons uitsluitsel te geven over het zestal jonge hengsten. Kijk, op de wenken bediend, hè? Ja. Nou, dat was hij dan. Status quo, whatever you want. Nou, wij willen alleen maar KFPS stamboekhengsten vandaag. Dus kijken hoe het gelopen is. Ik zie dat iedereen uit het zweethok is. Dus ik denk dat Piet zo dadelijk wel deze kant op zou komen. Piet, de voorzitter van de hengstenkeuringsjury. Om ons niet langer in spanning te houden. Die eigenaar, ja, er is een lijst. Die komt eraan. Marijke deelt de lijsten uit. Ja, super. Daar staan alle cijfers op en ook het resultaat. Maar u snapt wel, daar ga ik niets over vertellen. Dat laten we natuurlijk aan Piet. En de eigenaren en de fokkers van de hengsten die worden al verzocht om deze kant op te komen. Met paard vanzelfsprekend. Want le moment suprême. Now, ladies and gentlemen, we're almost ready to announce which stallions will be studbook stallion.
We wait for Piet Bergsma. He is from the judging committee for the stallions, and he will announce which stallions get a KFPS number behind their name. Ja, gesnapt. De hengstenkeuringsjury. Komen jullie deze kant op, want wij zitten vol smart te wachten op het verlossende woord. En alle degenen die hier in Exlo zijn, die hebben links en rechts waarschijnlijk al wat mensen horen juichen. Of uithuilen. Het zit niet altijd mee, vanzelf. Maar via de livestream willen we ook heel graag weten hoe het gaat. Het is best een hele rit geweest voor de hengstenkeuringsjury om vorig jaar erin te stappen. Met de eerste bezichtigingen tot en met nu het einde van het centrale onderzoek toe. Ze komen de bak binnenstappen. Deze kant op, u ziet Piet Bergsma voorop. Ja, je lacht nog Piet, dat zien we graag. Dan komt Sabine aan, Bart Baks, Jan Hellings, de KFPS interim voorzitter Detlef Elling. Dit is natuurlijk het huldigings, het officiële momentje. Wie nog meer? Waarnemend directeur Marijke Akkerman met de cijferlijst. Rijen van Woudenberg van de hengstenkeuringsjury. En het deurtje gaat weer dicht. Zijn we al bijna compleet. Corrie, waar is Corrie? Oh, die komt er zo aan. Geen probleem. Dat komt helemaal goed. Piet, zal ik jou de microfoon geven? Ja, hè? Want we zijn wel bloody curious. Ja, ik had er boven mijn verhaaltje staan van goedemorgen, maar laten we daar nou maar goedemiddag van maken. Goedemiddag, liefhebbers van het Friese paard. Het CO 2021 is ten einde. We zijn begonnen vorig jaar met de eerste bezichtiging. Dat was eigenlijk nogal een beetje een zwaar beladen eerste bezichtiging, vond ik. Dat kwam niet alleen door het corona, dat we geen publiek bij aanwezig was, maar ook zeker omdat de vorige HKC door omstandigheden werd vervangen door ons. En ik wil hier toch nog wel even bij stilstaan, omdat het om mensen gaat die ook heel veel voor het jonge hengstentraject hebben betekend en ook heel veel werk voor hebben gedaan. Persoonlijk mocht ik vorig jaar met Harry, Jaap en Frank meelopen. En ik wil hun vanaf deze plaats toch nog bedanken voor de leerzame en plezierige tijd. Ja, en dan begin je met 300 hengsten. En van die 300 hebben we ongeveer 100 ster gemaakt. Ik heb niet de juiste aantallen, maar het is ongeveer in die orde. En van die 100 hebben we naar de tweede bezichtiging, van die 100 mochten dan 45 door naar de voorrijdagen in Nunspeet. We zijn deze aanlevering begonnen met 17 hengsten. En na deze 70 dagen dat ze hier zijn, staan we op de eindstreep met 5 jonge hengsten die hun examen hebben gedaan. En ook allemaal geslaagd. Voor de eigenaren die hun hengst het niet heeft gehaald, daar waren verschillende redenen voor. We hebben een aantal hiervan doorverwezen naar de volgend jaar voor de voorrijdagen. Die zien we daar dan ook terug, ook een aantal niet. Maar het waren beslist geen slechte hengsten. Anders waren ze hier niet geweest.
Maar in het CO kijk je niet alleen maar wat hengsten kunnen, maar ze moeten ook wat toevoegen aan de fokkerij. 5 hengsten hebben dit CO helemaal doorlopen en we hadden graag wat spreiding aangebracht, vooral in het verwantschap. En hebben daar ook beslist naar gekeken. En tot de conclusie gekomen dat dat best nog lastig is. Hengsten van Vrij van Tjerk of Vrij van Jasper is niet onmogelijk, maar het valt nog niet mee. Want we willen ook paarden hebben die presteren in de verrichtingen. En ik denk dat we daar vandaag goed zijn ingeslaagd. We hebben 5 fijne jonge hengsten kunnen aanwijzen. En nummer 6 is via de herkeuring binnengekomen. Ook dat is een fijne hengst. Daar wil ik het maar bij laten. Dankjewel, Piet. Mogen ze binnenkomen? Wat vind je? Ja, hè? Wij wachten met smart op de jonge heren. Dus ik zeg, kom er maar in. De eigenaren en fokkers zie ik al bij de ingang staan. Hals erom. En dan even een wandelingetje deze kant op. Daar komt het zestal. Maarten van Starking, Gerben A.L., Hinne B., Herre van Hielpen, Faust B. en IJzo van Twillens.
Nou, dames en heren, we hebben eigenlijk het verzoek om de paarden om te draaien, om ze met het hoofd richting de camera te zetten. En aan het publiek aan de kant, jullie hebben gelukkig allemaal benen, komen jullie ook allemaal aan de andere kant. Zodat we met onze livestream ook dat kunnen laten zien wat jullie ook allemaal graag willen zien. Dus we hebben hier stoeltjes en ook langs de bakrand, dus van die kant graag allemaal deze kant op komen. Dan hebben we allemaal hetzelfde beeld. Ja, we houden de spanning er nog even in. De bloemen zijn voor de fokkers en voor de eigenaren van dit zestal. Dus het verzoek aan de fokkers en ook de eigenaren om de baan in te komen. Bij hun jonge hengsten, bij hun paarden. Dat zijn altijd mooie fotomomenten vanzelfsprekend. Ja, de mooie fotomomenten. Natuurlijk de bossen bloemen. Bij Maarten van Staking ziet u de familie De Haas van Staking, de fokkers van de hengst, het team van Stal de Mersken en Hermina die Maarten in de lichte toer rijdt. Op de tweede plaats staat Gerben AL. Met de fokkerfamilie Ate Leijendekker uit Witmarsum. Uit zijn prachtige foklijn komt deze hengst. En de eigenaren, de familie Kleinstra, Jelle en Jacqueline. En natuurlijk de mensen van het paardencentrum Maren. Bij Hinnebee, dat is de derde hengst hier, ziet u het team van de gebroeders van Maren. En de fokkers van Hinnebee. En ik ga daar even naartoe, want het is voor meneer Willem Bunt toch wel een heel speciaal moment. Dat u zo naast uw hengst staat. Want die mensen weten waarschijnlijk niet eens hoe oud u bent. Oh, wat dacht u? Nou, 50? 82. 82. En dan zo prachtig naast uw hengst staan. Fantastisch dat u hier bent. Prachtig. En dan ziet u Herre van Hielpen. Met het team van Stal van de Kaardijk van Charlie de Boer. En de fokkers, de familie De Vries het lopen. Kerstverse ouders van een prachtige zoon. Zo hebben we een maand geleden nog goed gehoord. Kleine Rijtsen. Prachtig. En het team van Stal Chardon. Met IJzo van Twillens. En de fokkers Willemke van der Bij en Hans Boersma. De aanhouder wint en helemaal links ziet u Faust B. Met het team van de Nieuwheuvel. En
de fokkers BQ van Dijk uit Doornspijk en de eigenaren erbij. En alhoewel het maar enkele fokkers gegeven is om zo'n fantastische hengst te fokken en hier al glunderend te staan, is het toch wel even een super momentje. Yeah, ladies and gentlemen, you see here the lineup of all 6 stallions who have been through the central examination and the short test. And you see they're proud, very proud breeders, the owners, and the locations. Nog even de laatste plaatjes. De mooie foto's die u vanavond ongetwijfeld op Facebook en op websites tegen gaat komen. En we zullen de jonge hengsten vragen om zich nog mooi aan de hand te presenteren, individueel zo dadelijk. Zodat onze hengstenkeuringsjury nog een tekst en uitleg kan geven bij de jonge heren. En natuurlijk ook hun stamboeknaam bekend kan maken. So in a few minutes all the training stables will show their own stallion. And then the judges will have some comments on all the stallions. And of course we will know what studbook name they all are going to get. What will be their new name and their new number? Ja, beste mensen, goedemiddag allemaal. Het is nog niet ter sprake geweest, maar het is vanzelfsprekend dat al deze prachtige hengsten die hier in de baan waren, allemaal goedgekeurd zijn vandaag. En we gaan ze nu individueel even aan u toelichten. We beginnen met de hengst Marten van Starking, een 9-jarige sportelitehengst die via het verkort onderzoek binnen is gekomen. Ik heb
de beoordeling van deze hengst samen gedaan met mijn collega's Jan Hellings en Bart Baks. De hengst is op 29 oktober aangeleverd hier in Exlo en heeft een 2 weken durend verkort onderzoek doorstaan. En dat heeft hij glansrijk gedaan. Zijn stalgedrag was uitstekend. Het is een plezierige hengst op stal die ontspannen is en makkelijk in de omgang. Ook in het werk geeft hij de ruiter een goed gevoel. Hij is goed bewerkbaar, werkwillig en makkelijk te rijden. En dat zag u ook, want gastruiter Marten Luiten die kon zo op hem wegrijden na een tweede keer. Marten van Starking valt op door zijn excellente rasuitstraling. Het is een hengst met een edel hoofd, met veel behang, met een gewenste halsvorm, mooi verticaal gericht en ook een sierlijke beleiding in zijn silhouet. Hij toont duurzaamheid in bouw. Het is een hengst die evenredig gebouwd is, met een voldoende sterke bovenlijn, ook een voldoende horizontale romprichting, een goede kruisligging. Het paard heeft de gewenste hoek in het achterbeen en de hengst stapvlijtig, kan goed schakelen in stap. In draf toont hij veel afdruk en blijft hij altijd goed zijn ritme behouden. Ook een mooi gebruik van het voorbeen. De galop is krachtig en makkelijk, kan daarin goed schakelen. De hengst Marten komt uit een relatief onverwante merrielijn. Hij komt uit een abe-moeder. Daarvoor zit een Nikle stermoeder en daarvoor een Teerke stermoeder. Hoewel het een driezoon is, die natuurlijk via Jasper verwant is aan de populatie, maakt de onverwante merrielijn dat hij een verwantschapspercentage heeft van slechts 17,2%. Dus in dat opzicht zou hij bij kunnen dragen aan bloedspreiding. De hengst Marten van Starking wordt ingeschreven onder de naam Martsen 521. En als commissie denken we dat hij ras, uitstraling, bewerkbaarheid, karakter en correctheid van basisbeweging kan toevoegen aan de fokkerij. Gefeliciteerd met de inschrijving van deze hengst Martsen 521. Then in English, the stallion Marten of Starking, he has passed his short exam of 2 weeks. It's a sport elite stallion with a good breed expression and a good conformation with a strong top line, well proportioned, high legged. He has a good walk and a good trot with a lot of power, also a well balanced canter. He has a low kinship of 17.2, which makes him available for a lot of mares. He is accepted in the studbook as a studbook stallion with the name Martsen 521. Congratulations. Ja, dat was Martsen 521. Er wordt even wennen, de nieuwe namen, maar Martsen, dat klinkt al super lekker. Hier komt binnen Gerben AL, de nummer 1. En Piet, aan jou het woord. Ja, dankjewel. Gerben. Dus nu Gosse 526. Gosse is een hengst met veel rastypen. Is iets lang in zijn hoofd. Heeft een verticale hals, ook een hele sterke bovenlijn. Kruis is wat hellend. En hij is iets sabelbenig. Gerben heeft het ons altijd verrast in het onderzoek. Een paard onder het zadel wat heel veel lossigheid. Goed stapte en ook heel goed galoppeerde. Hij was de hoogste met het aantal punten in de zadelproef. Gosse heeft een verwantschap van 18,6. Hij komt uit een preferente moeder van
Ik zie hier het hele moederrapport staan, maar hij komt uit de preferente moeder van Beert. De moeder is een sterpreferente merrie van Leffert en daarachter zit weer een modelmerrie van Bendert. Dus een heel goed papier. Gosse heeft de volgende punten gekregen. Hij heeft onder het zadel 89 punten en in de menproef 88,5. En als tuigproef haalde hij 90,5 punt. Gosse is een imponerende hengst die we graag goedkeurden. Dankjewel Piet. Ik zeg jongens, knallen maar met deze Gosse 526. Gosse 526. En dan volgt Hine B. Hine B. gaat voortaan door het leven als Hilbrand 525. Hilbrand heeft als vader Hette en moeder is een stermerrie van Alwin en daarvoor zit weer een stermerrie van Heitse en daarvoor een sterpreferente merrie van Levert. Het verwantschap zit op 18,6. Het exterieur van Hilbrand. Het is een lang gelijnde hengst met heel veel hengstenuitstraling. Hij heeft een edel hoofd, een lange verticale hals met veel front en ook veel behang zoals u kunt zien. Hilbrand is een evenredig gebouwde hengst met een sterke bovenlijn, ook een lang kruis. Het beenwerk van de hengst is hard en heeft royale hoeven. De hengst is wel licht zabelbenig en helaas is hij drager van het waterhoofdgen, maar gelukkig kunnen we daar in de fokkerij rekening mee houden. Hilbrand is een goed allround gebruikspaard, heeft altijd een taktmatige stap die ruim en ook heel krachtig is. De hengst was een heel gemakkelijk bewerkbaar paard met veel inzet. Hij heeft de volgende punten behaald. Onder het zadel had hij 83 punten. Hij heeft voor de menproef 86 punten. En in de tuigproef 81,5. Dus al met al een goed gebruikspaard. We keuren ook deze hengst met veel plezier goed voor het dekseizoen.
Dankjewel Piet en ook voor Hilbrand 525 een ongelooflijk applaus en natuurlijk een fantastische ereronde. Ja, Hilbrand 525. Een hele mooie ereronde. En een hele trotse fokker. Willem Bunt, hij zit daar mooi achter het glas. Proficiat, hè? Je zal toch dik 80 jaar zijn en zo'n fantastische hengst fokte. Geweldig. Gefeliciteerd en geniet ervan. De hengst die nu binnenkomt is Herre van Hielpen. Ook goedgekeurd. Een Nane 492 uit de Reinder 452. Piet, we zijn benieuwd naar jullie toelichting als jury. Bevindingen over deze prachtige hengst. Herre van Hielpen. Hij had al een stoere naam. Hij houdt de stoere naam Herre. Herre 524. De vader is Nane en dan komt een stamboekmerrie van Reinder. En dan een model sportmerrie van Onne. En daar achteraan een sterpreferente prestatiemoeder van Olaf. Herre is een rastypische hengst met een edel hoofd, een verticale hals die voldoende van lengte is. De nek heeft veel lengte en een lichte hoofd-halsverbinding. De hengst heeft veel front en heeft voor een 3-jarige veel behang. Herre is een jeugdige hengst met sierlijke beleiding. Herre heeft veel jeugduitstraling en is voldoende lang gelijnd. Hij beschikt over een sterke bovenlijn en een schouderligging die schuin is. Het beenwerk van Herre is hard en droog. Zijn benen zijn goed en correct gesteld. Hij zou iets royalere hoeven kunnen hebben. Herre was een hengst die voldoende aanleg heeft onder het zadel. Als men- en tuigpaard beschikt hij over ruim voldoende aanleg, veel front en een goede beentechniek. De behaalde punten van Herre waren onder het zadel 77,5. Hij heeft voor de menproef 82 punten gehaald en ook voor de tuigproef heeft hij 82 punten gescoord. Een hengst die jeugdig is en straks past ook goed op grote ramige paarden. Ook deze hengst hebben we met veel plezier gekeurd en ook al met veel plezier in het onderzoek gevolgd. Ja, Herre 524 met het team van de Kladijk. Jongens, gas op de lolly. Laten ze even zien dat Herre ook nog een prachtige ereronde kan maken. Dames en heren, een nieuwe KFPS stamboekhengst Herre 524.
Heren 5, 2, 4. Ja, applaus en proficiat voor de familie De Vries uit Hinderlopen. Met IJzer hadden ze natuurlijk al een prachtige hengst en nu ook heren 5, 2, 4. Ik denk dat het nooit went als je zo'n KFPS stamboekhengst zelf hebt gefokt. De volgende goedgekeurde Faust B. Faust B. We halen de B erachter weg en we zetten de nummers 5, 2, 3 achter. Dus hij heet nu Faust 5, 2, 3. De vader is Maurits, komt uit een modelmerrie met een triple A van Heitse. Daar zit er voor een sterpreferente merrie van Leffert en daarvoor een sterpreferente merrie van Heerke. Het verwantschap is 18,3 en Faust is de drager van het waterhoofd. Het hoofd van Faust zou iets edeler mogen zijn. Hij heeft een lange hals en hij is ook iets zwaar in die hals en de hengst heeft voldoende behang. Faust is een sterk gebouwde hengst met ook een sterke bovenlijn, heeft een goede ligging van het lange schouder. Ook zijn kruis is lang. De hengst is ook een sterk evenredig gebouwde hengst. Het beenwerk is hard en droog. Het achterbeen is iets sabelbenig. Faust heeft iets smalle hoeven. Faust is een hengst die erg constant was in zijn verrichtingen. We hebben hem eigenlijk niet een slechte dag gezien. Hij heeft altijd zijn proeven goed gedaan. Het is een hengst die heel veel souplesse in zijn beweging heeft, ook heel veel ruimte. De stap zou misschien ietsje ruimer mogen zijn, maar het is wel heel resoluut. Faust is onder het zadel was hij nummer 2. 86 punten in zijn rijproef gehaald. Voor zijn menproef 92 punten. En voor de tuigproef had Faust 95 punten. Faust is wat ons betreft een talentvolle sporthengst. Vandaar dat we hem ook graag bij onze hengstenstapel willen hebben. En een applaus, dames en heren, voor Faust 5, 2, 3. En natuurlijk een prachtige ereronde van deze prachtige zoon van Maurits die bij de Nieuwe Heuvel komt te staan. Faust 5, 2, 3. Gefokt door Van Dijk uit Doornspijk en in eigendom van Matthijs Vos. Prachtige hengst. De nummer 6 alweer, die zo dadelijk de ring binnenkomt. En dat is IJzo van Twillens. En dat betekent ook dat we vandaag een 100% score hebben. 6 hengsten met een examen en 6 met een goede uitslag. Dus alleen maar blije eigenaren en fokkers vandaag, Piet. Kijk, IJzo van Twillens en ik geef jou de microfoon voor de toelichtingen vanuit de jury.
ISO van Twillens gaat voortaan door het leven als Alger 522. De vader is Heike uit een ster AA Wilstermerrie. Daarvoor zit een stermerrie van Jasper. En daarvoor zit weer een sterpreferente merrie van Oege. Verwantschap is 17,4. Alger is een hengst met heel veel rasuitstraling. Hij heeft een verticale hals die iets meer lengte zou mogen hebben. Hij is ietsje zwaar in zijn hoofd-halsverbinding. De bovenlijn van Alger is voldoende sterk en hij heeft een voorbeelengte. Hij heeft voldoende voorbeelengte. Het beenwerk van Alger is wel iets grof, maar hard en droog. Zijn benen zijn correct gesteld. De hengst is wat week gekoot, heeft royale hoeven. De hengst is ook drager van het dwergen. De hengst is in zijn bloedvoering vrij van tjerk, dus kan bij veel merries straks gebruikt worden. Alger heeft een ruime, taktmatige stap met heel veel ruimte. In draf zou je iets opwaartser mogen draven, maar heeft daar altijd bij een goede beenzetting ook ruimte in zijn draf. En heeft voldoende aanleg als rijpaard en ook als menpaard heeft hij daar voldoende aanleg. Als tuigpaard zouden we toch graag wat meer oprichting en ook iets meer front willen zien. Hij heeft de volgende punten behaald onder het zadel, 78,5 punt. Ook als menpaard heeft hij 78,5 punt gescoord. En voor de tuigproef 76 punten. Alger is een hengst met heel veel ras en vrij van tjerk. Daarom hebben we hem ook erbij genomen. Dankjewel Piet. Alger 522 in de ereronde. Ja, Alger 522. Fokkers Willemke van der Bij en Hans Boersmijn bij stal Chardon. Ik geef het woord aan bestuurslid Jan Rijmakers voor de laatste groet. Dankjewel, Alice. Nog even een paar mensen wil ik nog bedanken die straks niet in de gelegenheid waren om hier in de ring te zijn. En dat zijn de mensen van de herkeuringscommissie. Sabine Zwaga, Jan Hellings en Bert Baks. Jullie ook bedankt voor jullie bijdrage en ook voor jullie hebben wij een bosje bloemen. En wat we zeker niet mogen vergeten, dat zijn de mensen van het stamboek die dit jaar ook voor de eerste keer dit allemaal hebben moeten organiseren. Dus ik wil ook graag een bloemetje geven aan Marijke, Nienke en Treini. Allemaal heel hartelijk dank en tot volgend jaar. Dankjewel. Nog even het laatste woord natuurlijk. Natuurlijk, er moet nog iemand het laatste woord hebben. Tot slot wil ik iedereen bedanken. Ik heb net gezien dat iedereen in het zonnetje is gezet. Voor de fijne en plezierige tijd die wij tijdens dit CO hadden. Het was meestal gezellig, maar ook heel leerzaam en ook een plezier om te zien, om de hengsten te zien vooruit te gaan. Ook Exlo, het is wel een verrekt eind rijden, zeggen we allemaal. Maar de accommodatie is super geschikt en we hebben hier altijd gastvrij zijn we hier ontvangen.
bedankt en tot de volgende keer. Dankjewel Piet. En bedankt ook iedereen voor het enthousiasme, voor het komen. We blijven nog heel even in Exlo, natuurlijk voor een overwinningsborrel. We hebben nog tot 6 uur vanavond tenslotte en dan houdt het op. En alle kijkers thuis bedankt voor het kijken. En we zien jullie heel graag weer terug met de eerste bezichtingen. 29 november tot en met 3 december. 5 dagen lang van 8 tot 6 alleen maar een prachtige, mooie, jonge Friese hengsten. Ladies and gentlemen, thank you very much for watching. And we hope to see you at the first viewing where we have a live stream from the 29th of November until the 3rd of December. 5 days long from 8 o'clock in the morning until 6 o'clock in the evening. All beautiful young Frisian stallions. Thank you very much for watching. Dank u wel voor het kijken en graag tot de volgende keer.